Ik ben hier op het strand van Skilge. En hier vlakbij, zo'n 4 kilometer, die kant uit, is een mysterie wat de mensen al meer dan 200 jaar dwaande houdt. In 1799 zong daar de Lutine, een Engels schip met een enorme variëteit goud. In de oudere 2 eeuwen binnen er een grote poging geweest om dat goud te vinden. En er binnen ondertussen meer dan 100 goudstaven opgehouden. Maar hoeveel goud hoort er nog? Dat is de grote vraag. En Gerard de Weert denkt dat hij het antwoord had. Hij schreef een boek over de Lutine en hij was conservator van het behouden huis. Een museum over de Skilge geschiedenis en skipvaart. Dat is hem, hè? Dit is de Lutine, ja, het Engelse oorlogsschip. In hoeverre houdt de Lutine jou nog altijd dwaande? Nou, het mysterie van dit schip is die idiote grote hoeveelheid goud- en zilverstaven die in het schip zaten. En dat blijft nog jeuken, want Ja? dat is toch nog een waarde van vele miljoenen. En het zou ook wel doodzonde zijn als het daar blijft liggen. Hoeveel goud looit er nog, denk je? Wel 4000 kilo. En als je dat omberekent in de huidige waarde van goud en zilver, dan praat je over 50, 60, 70 miljoen. Zo. Wat er nu nog ligt. Dus Zo. het is niet niks. Even verderop had Hille van Dieren, eigenaar van het Wrakkenmuseum, hele oortheorieën over het goud van de Lutine. Ik heb niet veel van de Lutine, maar wat ik heb, dat ligt hier. Jo, heb je dit museum, maar jo ben ik nog doeker. Ja, ik heb ruim 2000 wrakduiken gemaakt, rondom de Schelling en Vrieland, Ameland. En alles wat los zat, heb ik mij noemt. Ja. En ben je dan niet bij de Lutine West? Nou, wij zeggen, er is niks meer. In 1938 hebben ze dat ding met die grote baggermolen helemaal aan puin gebaggerd. Er lag hier de hele haven lag vol met stukken hout, kanonskogels, kanonnen. En daarna is er volgens mij niks meer van gevonden. Er is nog wel, om de zoveel jaar, om de 10 jaar, komt er weer een gelukzoeker die denkt dat hij weet waar het goud is. Ik geloof er niet in. Nou, kijk. Vanaf dit punt, zo'n paar kilometer buiten het strand, daar in die zee die je ziet, daar is de Lutine vergaan. Oké. En ben ik mensen die zeggen, daar looit helemaal geen goud meer. Ja, maar ik weet wel beter. Ja? Het schip is, dat dacht men in het begin, op één plek gestrand en uit elkaar gevallen. En daar hebben ze ook wel veel goud gevonden. Maar we weten nu door onderzoek dat al een heel stuk daarvoor het schip over die bank heeft liggen stuiten en stoten. En daar halverwege is er een groot stuk afgebroken. En op dat breukvlak, daar zijn heel veel spullen uit het schip gezakt. Dus dat verklaart ook dat er een zekere hoeveelheid daar in de grond moet zitten. En waarom kun je er net gewoon heen om dat op te doeken? Ja, het is de Noordzee. En het is in die 200 jaar is dat helemaal onder de zandbanken ingespoeld. Dus je kan er niet zomaar bij komen. Maar hij heeft wel eens bezocht bij de Lutine om daar goud te vinden. Nee hoor, nee hoor, er is niks zand. Dat is gewoon zand, alleen zand, vlakke bodem met zand. Als er nog een goudstaaf zou moeten zijn, dan moet die 10 meter diep in de zand zitten. En dat geloof ik niet, hè. Dus. Misschien dat ze later nog eens een mooie machine vinden, een goudsnuffelaar. En die gaat zeggen, hier zit de staaf. Ja. Wij zijn bezig met speciale scans te maken van het gebied, waardoor je heel diep en zuiver in de bodem kan kijken. En dan weten we exact wat er ligt. En de volgende stap is dat wij dan ook met een grote graafmachine daar naartoe gaan en de zaak naar boven halen. Dus ooit, er komt binnenkort misschien toch een einde aan de mysteries van de Lutine. Ja, je zou het haast denken, maar het mysterieuze is bij de Lutine dat door de hele geschiedenis heen, alles wat wij plannen om dingen uit te zoeken, blijken ineens verkeerd te gaan, te mislukken.
Het lijkt wel of er een soort vloek over ligt dat we er niet aan mogen komen. Dus het zal misschien altijd nog wel een mysterie blijven op die manier? Moet zo blijven. Dat moet ook. Ja, dat mag ik? Ja, dat moet ook. Ja, zeker. Laat de mensen maar fantaseren. Ik ken ook hier jongens op de schaal, die weten zeker. Die goudstavers die rollen langzaam met de zee mee en die spoelen vanzelf aan op het strand. Ze hebben wel zo'n munt gevonden op Vlieland op het strand. Ook uit de Lutine. Dus je weet het maar nooit.